Banda, wie de katapult. Die de literatuur hier de moderne vrood inskeert. En zo een nieuwe toekomstjoeg. Alle leden van de groep binnen verneemd worden. Sjoch, Sarat skarrelt toch alle god dat je uitstolt leidt en pakt een dvd. Het begint in Friesland, maar Eerde. Eerde is, die had een leenbedrijf hier in Friesland. Maar wat net zo volle mensen weten is dat Eerde ook manager is van een bekende Frans-Canadese zangeres, Sarat. En Sarat die zit ook in Baskelon. Omdat zij een beetje in de sabbatical zit. Eigenlijk zit ze wat in een artistieke depressie. En die is daar op haarzelf om haarzelf te heruitvinden als artiest. En eerder haar manager die ziet het haar op in Baskelon en die had eigenlijk plan met haar om haar weer op een rit te krijgen. En dat is voor eerder zelf ook belangrijk om hem zelf eigenlijk weer op een rit te krijgen, want eerder zelf gaat het ook niet helemaal goed. En dat is het verhaal. En het begint in Friesland, hij gaat naar Baskelon en vervolgens in het boek gaat het steeds wat heen weer. Het verhaal speelt het eigenlijk in Baskelon. Maar eerder die gaat steeds waarom naar zijn eigen achtergrond in het boek. En dat speelt het ook in Friesland. Ja. Hoe wichtig is de muzikale kant van het verhaal eigenlijk? Nou ja, het gaat dus over de manager van een jongeres. Dus is het wichtig, de muzikale kant van het verhaal. En er komen ik een soort orenartiesten in het verhaal voor. Muzikanten, bestaande muzikanten, Franse en Baskische muzikanten. Dus het is net een boek wat oermuziek gaat. Het is natuurlijk ook fictie, het is een roman. Het gaat net echt oermuziek, maar het speelt hem wel wat in een verhaal wat muziek voor de mensen heel belangrijk is. En dat is geen tafel, want dat is voor mij natuurlijk ik zo. Dus al die artiesten die hierin neemt worden, die ken ik en die vind ik zelf over het algemeen mooi. En dat is ook mooi om daarover te schrijven. Neem eens een peer. Francis Cabrel komt erin voor. Franse singer-songwriter, werd ik zelf een groot liefhebber van ben. Bertrand Cantat, eigenlijk uitkotst is in Frankrijk omdat hij zijn vrouw vermoord had. Een paar Baskische artiesten, Rupert Odorica is een hele bekende in Baskelon. Esne Belza is een Baskische band. Nou ja, er zijn al je bestaande bands en artiesten die vooral in Baskelon en in Frankrijk actief zijn. En ik hoor van die muziek. Ik hoor ergens van die singer-songwriter cultuur in dat soort taalgebieden. Ik hoor heel erg van Frans. Ik wil zeggen, ik hoor van Baskisch, maar ik versta er niks van. Maar ja, ergens is dat fijn om op zo'n manier indirect oermuziek te schrijven. Het gaat net oermuziek, maar om muziek wel. Ja, wist je, ik ben uiteindelijk ex-schrouwer omdat ik net muzikant ben. Eigenlijk ben ik liever muzikant geweest en dat is me net slagen. En schrouwen kun je dan een beetje, ja, dan kun je toch nog iets moois van met de muziek, zoiets is het. Ja, met de hand, wie ken je wij? Wij toen de land, de dream was vrij. Ja, met de moed, dit om te gaan. Hij door de kant, ik zocht ze steen. Ja, met in het oos door ik net. Mijn diepe angsten en verlet. Ja, met in ziel wie ha geen kaart. Ik ben vernield en er is geen paard. Waar botst het? Op meestelijke verhoudingen? Ja. Het botst eigenlijk in de holle van Eerde, de hoofdpersoon. Dan mag ik even oppassen hoe ik dat uitlezen kan zonder het plot te verrieren. Maar het gaat eigenlijk net zo goed met Eerde. En hij broekt eigenlijk Sarat, de jongeres, om zichzelf, of hij wil haar broeken om hemzelf weer op een rit te krijgen. En daar confronteert Sarat hem ik mee. Zo van ja, dan komt je om mij te helpen, maar eigenlijk moet ik jij helpen. En daar wil hij net om. Hij wil dat eigenlijk net onder eigen staan. Hij wil net onder eigen staan dat hij, dat het heel slecht met hem gaat. Dus hij moet hemzelf reinigen, als het ware. En dat slaagt het hem net. En dan ontstaat een botsing tussen de jongeres Sarat en de manager van haar Eerde. De manager die denkt dat het de jongeres helpen moet, maar de jongeres die zegt van nee vriend, zij is het helemaal net. Doe een beetje omdat ik die helpen moet.
En daar komen ze together net uit. Ze willen daar beide net aan en dat botst enorm tot, tot een soort van ultiem conflict. Skietskien, hij wil, maar onder hem is het bruin. Mij de voeten stiert er in de diarree. Het doucheputje zit verstoppen van de bladen en sneeuw die mij de modder mij afspielt binnen. Eer boegt hem vooroer en beziekert mij de vingers de brod wat te ontstopjen. Het potje afval leidt er boeten de cabinedel. Hij pjukt hem zelfs in de eren en noors om alle holte skien te krijgen. De hitte straal op een recht dat hem goed. Misschien moet er aanstes maar even wat eten. Net dat er een soort honger had, maar toch. Waar is het skreun? Want toen zei ze alleen, binnen Baskeland West, maar vergust het pad toch hier? Of zonder die dan of gist ergens op een eiland zitten? Op allerlei plakken. Nou, een soort wat dus, hè. Ik heb het begin echt in Baskeland schreeuwen, dat verhaal hoe Joyes, die terroristen, daar ben ik daar al mooi begonnen te schreeuwen. Ik kwam daar in de aanraking met het verhaal van een Baskische dichter, Sario Nandia. Die speelt ook een belangrijke rol in het verhaal. Dat ga ik daar schreeuwen. Dus ik had daar een soort van basislijn schreeuwen. Toen kwam ik thuis en toen heb ik eigenlijk het verhaal van eerder eromheen schreeuwen. En dat doe ik gewoon thuis aan de keukentafel, jongens en in de weekend, et cetera. Daarvoor hoef ik net per se op in een piepelwijn te zitten of zo, dat ken ik wel thuis. Lang verhaal kwart, dat verhaal wie op een gegeven moment kleren ga ik inleveren bij de Uitjouwer Avhoek. Maar ik had net mijn Uitjouw ging inleveren. Ik zei erbij van volgens mij is dit helemaal goed, maar ik weet net meer wat het online. En toen zei Ernst Uitjouwer, die zei van nee Bart, dat is op zich wel een aardig verhaal. Maar er moet een laag bij, er moet een sieling, er zit geen sieling. En toen ben ik weer opnieuw begonnen te schreeuwen en later nog weer een keer opnieuw. En eigenlijk ben ik bij elke versie die ik schreeuw, is er een soort van laag bijkamer, een soort van gevoelslaag is er bijkamer. En daarmee waar het boek steeds gelaagder natuurlijk, maar ik persoonlijker eigenlijk. En er kwam er meer ziel in. En totdat ik op een gegeven moment zo vier weer, ik dacht van nee, nou ben ik gelukkig mooi, nou door ik hem in te leveren. En dat had ik niet. En toen wie Ernst uit jou weer ik helemaal gelukkig mooi. En de reacties ben ik heel goed. Dus op dit moment is het een boek waar ik heel blij mee ben. Verbaan het skip, verbrek de tree. Mij alle leugens, alle strijd. Mij alle wilde razerij. In deze skrouwske negelrij. Hier is brood, maar nou is het oer. Verbaan het skip in het vaaie vuur. Jou met in hand, wie gin je wij. Wie ziet je beter geven dij. Ik ken die van Cohen in het Fries. Ja. Ik ken die ook van een Geerburg en Maris de Boer, de rockopera. Ja, zwart langs me, klopt. Net voor mij ook nog eens een novelle schreeuwen. Ja, ik ga hier nog een keer een roman schreeuwen, inderdaad. Maar het is al heel lang niet, wat we het zien. Ja. En ik kan op een jeugdboeken schreeuwen, ja. Maar is dit een soort logisch vervolg in dingen die je hebt? Want er zit dus, het is van alles wat dus. Ja, nou ja, in mijn werk is documentaire, maatje. Ik ga wel scripts schrijven voor toneel en ook wel in muziek. Ook voor dramaseries. Ergens zit er bij mij altijd wat in de... Ja, uiteindelijk wil ik gewoon een verhaal vertellen. Dat is het gewoon. En de ene keer is de documentaire daar een goede vorm voor. De andere keer muziek, de andere keer een boek of toneel. Eigenlijk maakt het de vorm mij dus feitelijk net zo vol uit. Maar het mooiste is altijd op een of andere manier bij elkaar komt. Als er wat muziek en tekst. Maar toch een roman is die wel heel goed te vertellen, hè? Ja, nou ja, ik had er net van, ik zie in Rodien. Ja. Zo makkelijk weer het net. Ik zit hier nou alsof we boekjes kreunen. Maar zie je niet. Ik had het zien in Rodien. Ja. Dus en in eerste instantie had ik me er natuurlijk ook over verteld. Want ik kwam in Baskeland en ik dacht van nou, ik schreef dat verhaal hoe Joyes en kleer is. En toen kwam ik thuis, ik denk net heel lang aan kleren. Toen kwam er een verhaal bij, en toen wie het nog aan het kleren. En later een versie wie het nog aan het kleren. Dus ja, nee, ik had me er verschrikkelijk over verteld. Maar uiteindelijk ben ik toch heel blij dat ik er met terug in ben. En uiteindelijk is er iets waar ik dan heel gelukkig van word. Ja. Wat doet daarna? Ja, de levens het in, dan krijg je het weer om van de redacteur. Dwars dat om, want die begint er ook in om te vegen natuurlijk op een gegeven moment, of net? Ja,
Ja, dat is... Wat is dat voor proces? Ja, Er zit hier gewoon een kindje, hè? Ja, En die bemoeit zich ermee. Ja, nou, dat gaat heel best, hè. Er zitten echt hele goede mensen en, Ja, en maar- leven maar- mensen bij de AVO ook die dat ik begrepen. Het is wel heel aardige mensen geweest. Heel goed mee omgaan. Nee, dat is ook echt zo, ja. Maar nee, ja, het is er binnen een aantal heel spannende momenten na je boek schrijven. Sowieso het schrijven zelf natuurlijk. Het moment dat je het inlevert, dat de uitjouwer zijn eerste reactie houdt, dan is het echt maar knikkende knieën op zijn eerste reactie te wachten. En vervolgens inderdaad de redacteur en de correctie. En dan krijg je een hele lijst met correcties. Dan denk je, oh Gaia, wat ben ik een knoeier. En, maar dat zei iedereen hier, dus gelukkig is dat gedeeld leed. Dat is heel spannend. En vervolgens is het moment van verschijnen is toch ook gewoon heel spannend. Want dan kun je er echt niks meer aan doen. Zolang je in de correctie zit, kun je zelf ook nog denken van, oh, dit kijk nou wel mooi is over deze zin. Weer zo. Dus je wil het steeds nog wat beter. Maar op een gegeven moment dan is hij echt, nou ja, dan is het dit. En dan kun je er niks meer aan doen. En dan zou je alsjeblieft, zinnen mensen, en zeg maar wat je ervan vindt. En dat is eng. Ja, dat is hartstikke eng. Maar goed, als je dat net ondoor, dan mag je het net doen. Maar ja, dat klinkt ook wel zo flauw. Maar dat is echt zo. Je bent ik al week zelf heel gelukkig met het boek. En toch dacht ik van ja, ik ben geen Harry Mulisch, maar dit is mijn beperkte capaciteiten in tijd en in talent. Is dit wel het beste wat ik maatje ken. Dus ik ben er heel gelukkig mee. Maar toch is het heel spannend om de eerste reacties al te wachten. En als dan de eerste reacties komen van mensen die dat lezen en de eerste recensie in de kranten, die het gelukkig heel goed weer. Ja, dan is dat wel, dat verlicht het wel. Ja. Prachtige verhalen binnen dit. Hoe de bewoners van het bergdorpje Obaba. Ze binnen traditioneel, maar worden in beslag genomen door allerlei merkenachtige afvallen. En de grap is dat ze die naadleers weten in te passen in haar dijstige lippen. Dream, het noemer. Ja. Pleert het even in dit hele verhaal. Sarat is een bekende Frans-Canadese zangeres. In Nederland net zo bekend, maar in Canada wel, in Frankrijk ook. Had jarenlang best wel hits hongen. Maar is wat verskaapt daarin in haar artistieke spoor. Zit dus in Baskelon om haarzelf te herontdekken. Eigenlijk in een soort van isolement. Bewust kent ze haar van alles over. Eerder komt bij haar, wil haar helpen. Zij wil dat net. Dat rent ik net goed over. Dus ze gaan uiteindelijk uit elkaar. En Sarat die schreeuwt dan eigenlijk een veske dream. Wat eigenlijk het tast dat zijn hongerdag naar eerder is. Om toch te zeggen van ja, maar wij begrijpen elkaar. Wij zijn een soort van soulmates die dus eenzaam in de wereld vielen. Die dus net begrepen joggen of witte. Maar wij snappen elkaar wel. Dus Sarat had een veske schreeuwen dream. Wat eigenlijk een tast dat zijn honger on haar manager on eerder is. Maar wat ik een gevoel vertolkt van we zitten eigenlijk liever in de verbeelding, we zitten liever in een droomwereld als in de harde werkelijkheid. Dat is wat het veske ook gaat. En dat komt ik in het boek voor. En haar Fries is goed, hè? Haar Fries is goed, dat komt. Komt omdat ze in haar jeugd een periode in Friesland wennen had. Zij kent ze eerder ook. En zij is eerder ook haar manager geworden. Ze is opgegroeid in Frankrijk. Had Canadese achtergrond, maar opgegroeid in Frankrijk. Maar omdat ze in haar jeugdperiode in Friesland wennen had, spreekt ze vloeiend Fries. En zongt ze dus ook vloeiend Fries. Dus voor het eerst nou dat ze dus een Fries versje maken had. En dan is het haast net jaren dat ze Frans is. Dank u wel, jongen. Sjoch naar de wolken, sjoch het broers van Wille Gordon en haar doens. Let die om je meer tro de wind, die mij us van toneel verdwijnt. Wie hebben niet, maar do haast mij. Wie hadden leefde, wie ben vrij. In slik en zwevel gaan we op. Er is net één meer die us nog roept.
witte goelers. Maar goelen, hoe al ben de zielen op erin en op het doel.